Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Centrale Bank van Aruba heeft nog geen toestemming gegeven voor de verkoop van Banco de Caribe aan United Group Holdings, zo schrijft CBA in een persbericht. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten maakte gisteren bekend dat Banco de Caribe wordt verkocht door Enia Caribe Holding, het moederbedrijf van de Enia Groep. De CBA laat weten dat het volgens artikel 17 van de Landsverordening Toezicht Kredietwezen een natuurlijk persoon of rechtspersoon verboden is zonder voorafgaande toestemming van de CBA een gekwalificeerde deelneming in een kredietinstelling te verwerven. Dit betekent dat de verkrijging van een direct of middelijk belang in Banco de Caribe Aruba onderworpen is aan de voorafgaande toestemming van CBA, aldus de bank. De Algemene Rekenkamer Curaçao heeft een rapport genaamd Paraatheid op dengue overhandigd aan de Staten. In het rapport staan verschillende aanbevelingen, maar wordt ook de conclusie getrokken dat Curaçao niet voldoende is voorbereid op een uitbraak van ziektes gerelateerd aan het arbovirus, zoals dengue, zika en chikungunya. Curaçao kende de afgelopen 10 jaar verschillende gevallen van virale infecties. Er is onderzoek gedaan naar de maatregelen die genomen zijn wat betreft het voorkomen en het beperken van verspreiding van het chikungunya-virus. Daarnaast is gekeken naar de wijze waarop een eventuele uitbraak aangepakt moet worden. Uit het onderzoek blijkt dat de regering slechts 3 aanbevelingen uit het rapport van 2015 heeft geïmplementeerd. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang off patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que está comendo abo. Raadsvoorzitter Raymond Reumer geeft aan dat de electoraat in haar huidige vorm niet ingericht is zoals is opgenomen in de wet. Het reglement van orde is nog niet vastgesteld en de raad beschikt nog niet over een secretariaat. Daarnaast heeft de raad geldtekort die niet door het ministerie van Bestuur, Planning en Dienstverlening wordt uitbetaald. De electorale raad verlaat het kantoor in het WTC volgende maand. Volgens Reumer kan de huur niet meer worden betaald. Het Algemeen Pensioenfonds van Curaçao heeft gistermiddag in Brakkeput Noord het startsein gegeven voor het creëren van nieuwe percelen. Dit deed APC symbolisch door het eerste stuk grond te splitsen. De directeuren van APC, Evelien Kruithof-Bor en Ramiro Griffith, drukten samen met ministers Rutmilda Larmoni-Cecilia, Charles Cooper en Javier Silvania op symbolische wijze de ontsteker in. Bij het project zullen 165 percelen beschikbaar komen. 3 daarvan zullen gebruikt worden voor de bouw van appartementen. De overige percelen zullen een afmeting van 750 vierkante meter hebben, waarop woningen gebouwd zullen worden.
Het is inmiddels duidelijk dat het financieel gezien erg slecht gaat bij CMC. De kosten en uitgaven zijn te hoog en de baten en inkomsten zijn te laag. De regering heeft daarom een werkgroep aangesteld om uit te zoeken hoe de kosten blijvend verlaagd kunnen worden. CMC heeft al meerdere keren om hulp gevraagd, maar de situatie blijkt nu echt schrijnend te zijn. Naar verluidt wordt het vanaf aankomende week zelfs moeilijk om electieve zorg te verlenen, waardoor de al lange wachtlijsten nog langer worden. Mede daarom heeft de minister van Volksgezondheid, Dorothy Pieters-Janga, een werkgroep aangesteld om zo snel mogelijk te zorgen voor een drastische verlaging van de kosten. Aan Caminda Duvert Boy Nicolina heeft gistermiddag een overval plaatsgevonden. Het gaat om een groot terrein met daarop een woning. Wat de politie begrepen heeft van het slachtoffer is dat korte tijd daarvoor minstens 4 gewapende mannen verschenen die de huishoudster vastbonden. Daarbij gebruikten ze een stuk kleding als blinddoek. Vervolgens zijn de mannen naar alle waarschijnlijkheid gaan zoeken naar waardevolle spullen. Nadat de inbrekers de woning hadden verlaten, lukte het de huishoudster om los te komen en hulp in te schakelen. Het team van de recherche, belast met overvallen, heeft samen met het TFO onderzoek gedaan in de woning. Ombudsman Kingsley Conceição mag nog een termijn aanblijven. Dit heeft de meerderheid van het parlement met 16 stemmen besloten. Als tegenargument gaven de tegenstemmers dat de ombudsman zijn imago moet aanpassen. Het functioneren van Conceição vindt men afstandelijk en niet voldoende zichtbaar. Volgens andere leden spreekt hij vaak de overheid op meldingen van burgers aan. Met de brieven die Conceição naar de overheid schreef, werd echter weinig gedaan. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.